Vandaag ga ik voor u op bezoek bij Kathleen Ferrier. Gaat u mee? Vera! Kathleen! Kom binnen! Kathleen, dankjewel. Gezellig. Oh, zo fijn om jou weer te zien, Vera. Ja, wederzijds. Dat is altijd een feest. Echt wederzijds. Als ik naar jou kijk, dan zeg ik, jij bent een mooie, zonder laf te vleien, een mooie Surinaamse dame. Zo is dat. Ja, want ja. Daar liggen jouw roots. Ja, ja. Daar had je een heel leuk liedje, hè? Hoe was dat ook alweer? Ja, zeker. Dat ziet u zo wel aan me. Ik ben een Surinaamse dame. Ja, zeker. U ziet, ik ben een dame. U raadt het, ik kom uit Suriname. En die bezong dus wat je dan ervaart, dat als je klein donker kindje, oh, zo'n schattig koppie, dat moppie. Wat een lief klein zwart koppie, dat moppie. Wat ik zo mooi vind van jou is dat je steeds benadrukt hoe belangrijk het is om te weten en ook te benoemen wie je voorouders zijn. Ja, waar je vandaan komt. Het is zo, als je in Suriname geboren bent, dan heb je eigenlijk, liggen je wortels over de hele wereld verspreid. Wij zijn de nazaten van de allersterkste die dat allemaal overleefd hebben. Maar dus ook het besef, als je een nazaat bent van zulke sterke mensen, heb je ook een zekere verplichting om iets ook, of verplichting klinkt zo zwaar, maar zoek dan wat je kan betekenen voor de ander. Wat je ermee doet. Wat je met die kracht die je van je voorouders hebt meegekregen, wat je daarmee doet. Ja, want jouw vader was de eerste president van Suriname. Ik ken hem natuurlijk van foto's. Ja. En dan zie ik ook in mijn gevoel een indrukwekkende man. Absoluut. Mijn vader en mijn moeder waren allebei hele bijzondere mensen. Mijn vader was de laatste gouverneur en de eerste president. Dus de vertegenwoordiger van wat dan lang geleden was de koloniale macht. Hè, die daarna de eerste president van het zelfstandige land wordt. Dat is een unicum in de wereld. En dat zegt natuurlijk ook iets over de bijzondere mens die hij was. Jij zelf bent de Tweede Kamer ingegaan voor het CDA. 10 jaar lang ingezeten, hè? 10 jaar lang. Ja. Ja. We maken deze vlog voor de leden van KBO-PCOB. Heel mooi. Allemaal senioren. Dus onlangs een campagne gestart. De waarde van ouder worden. Ja. Ik moest wel een beetje lachen toen ik jou vroeg, wil jij meedoen aan deze serie? Ja. En toen zei ik, mijn leidraad is, ambitie en passie gaan niet met pensioen. En toen ja, zei ik, ja, maar ik ben nog niet met pensioen. Ik ben nog helemaal niet met pensioen. Nee. Ambitie en passie geen gebrek, hè? Nee, en wat ik vind het ook prachtig wat je doet, Vera. Want ik kom zelf uit een cultuur. Ik heb in Suriname, ik heb in Zuid-Amerika op verschillende plekken gewoond. Chili, Brazilië. Onlangs 5 jaar in Hongkong. In al die culturen hebben ouderen zo'n belangrijke rol. En dan heb ik toch het idee dat men hier in Nederland soms mist hoe belangrijk de inbreng en de participatie van oudere mensen kan zijn. Ik moet je ook heel eerlijk zeggen, ik schrik soms. Dat mensen zoiets hebben vanaf je 60ste. Nou, weet je, ga nu maar rustig aandoen. Dan denk ik, hoezo rustig aandoen? We kregen natuurlijk de discussie over die vreselijke term doorhoud, hè? Ja. Heeft corona dat op scherp gezet? Ja, zeker. Wat corona eigenlijk met alles doet, doet het ook met deze discussie. Het laat gewoon zien wat er eigenlijk al lang was, maar wat niet duidelijk werd. En juist door die discussie te voeren, kan je laten zien wat een enorm gemiste kans het is als je ouderen doorhoud gaat noemen. Een van de leidende artikelen als het gaat om hoe kunnen wij omgaan met wat corona ons als wereldgemeenschap laat zien, is geschreven door een 81-jarige Venezolaanse econoom, Carlota Perez. Een geweldige vrouw die ook gewoon doorwerkt. Waarom? He, als jij zelf door wil gaan, ga gewoon door. Ja. De gedachte dat vanwege een bepaalde leeftijd dat minder zou moeten worden, is echt een achterhaalde gedachte. Ik vind juist naarmate je ouder wordt, krijg je meer het idee, de wens ook, als laat ik voor mezelf spreken, om datgene wat ik heb mogen meemaken in mijn leven, om dat te delen, om je ervaring te delen. Kathleen,
Als we even teruggaan naar dat hele kleine meisje, Kathleen, daar in Suriname. Ja. Wat waren jouw dromen? Mijn droom was om dokter te worden. Ja? Ja, al heel klein. Ik wilde mensen beter maken. Maar uiteindelijk is het allemaal anders gelopen. Toen ik mijn eindexamen deed, heb ik besloten om de talen van mijn continent te gaan studeren. Spaans en Portugees, ontwikkelingssamenwerking. En wat ik nooit zal vergeten, ik werkte in Brazilië bij een organisatie, Fundação Samuel. En ik vertelde een keer aan mijn collega's, ja, het is altijd mijn wens geweest om dokter te worden, om mensen beter te maken. En toen zei een van mijn collega's, had dat maar gedaan. Nu heb je ervoor gekozen om de wereld beter te maken. En dat is zoveel moeilijker dan mensen beter maken. De dromen die dat kleine meisje Kathleen had, als je daar nu op terugkijkt, kan je dan zeggen, ja, ik heb het wel waar gemaakt. Dan zeg ik in de eerste plaats, wie ben ik dat ik zo een fantastisch leven geleefd heb. Een onbezorgde, liefdevolle, fantastische jeugd. Als kind al ervaren wat het is in verschillende culturen te leven. Die culturen van binnenuit leren kennen. Daarna 10 jaar Latijns-Amerika. Daarna hier in Nederland met migrantengemeenschappen gewerkt, volksvertegenwoordiger geweest. En dan na al die jaren nog de kans krijgen de andere kant van de wereld, Azië, van binnenuit te leren kennen. En dan voel ik me zo bevoorrecht. En dat is ook een reden waarom ik die ervaringen, zoals ik die beleefd heb, ook heel graag wil delen. Het is ook een reden dat ik dit essay geschreven heb. Ja, hoe wij hier ook samenkwamen. Ja. Prachtig titel trouwens. Het is een strofe uit het Surinaamse volkslied. Mooi. Ja, ik heb vorig jaar mocht ik de Anton de Kom lezing houden. Die wordt georganiseerd door Dagblad Trouw en het Verzetsmuseum. En toen ik die gehouden had, waren er 2 uitgevers die het wilden uitgeven. Nou, met een van hun ben ik in zee gegaan. En toen kwam dit jaar, 2020, en corona en veranderde de hele wereld. En ook het perspectief van waaruit ik die lezing toen hield, veranderde daardoor. Ja. Dus ik heb het geüpdate. Het is een pleidooi voor menselijkheid, nieuwsgierigheid en de verbindende kracht van verhalen. Want wat is de verbindende kracht van verhalen, Kathleen? Kijk, toen ik na 5 jaar Hongkong terugkwam, schrok ik eigenlijk van... Want je kwam terug in 2018, geloof ik, 2018. Hè? En het viel mij zo op hoe deze samenleving, hoe de breuklijnen in deze samenleving verdiept zijn. En waar ik vooral van schrok was het feit dat toen ik in de kamer zat, waren er ook breuklijnen. En Nederland is van oudsher een verzuilde samenleving. Maar er was altijd wel de wens 1 samenleving te zijn. Maar nu zie je dat die wens om 1 samenleving te zijn veel minder is geworden. De interesse in wie is de ander is veel minder geworden. Hoe komt dat, denk je? Hebben de sociale media daar ook aan bijgedragen? Absoluut. Mensen zitten in hun eigen bubbel, hun eigen echoput, zeggen sommige mensen. Met hun sociale media kijken ze op met allemaal mensen die net zo denken als zij. En ze denken, dit is de werkelijkheid. Ja. En die nieuwsgierigheid naar wie is die ander, die mis ik. De spin heeft te maken met verhalen vertellen, hè? Absoluut, spin Anansi. En dat is een fabeldier. Die is meegekomen met de tot slaafgemaakte uit Afrika. Het was een bron van kracht voor de mensen die op de plantages werkten. Mijn vader was een meesterverteller van deze Anansi-verhalen. Er is onlangs een nieuwe uitgaven gekomen van zijn grote Anansi-boek. En ik hoor van heel veel mensen dat ze het aan hun kinderen en kleinkinderen cadeau doen. Want in wezen gaat het erover dat hoe klein en onooglijk je ook bent, je kan zelfs de machtigste koning, de sterkste leeuw, de zwaarste walvis, kan je nog de baas zijn als je je creativiteit en je vindingrijkheid gebruikt. Gaat het over innerlijke kracht? Het gaat over innerlijke kracht. Je innerlijke kracht en vooral ook op grond van je ervaring. Je hebt heel veel meegemaakt. Veel te bieden. Je hebt heel veel te bieden. Je kan verbanden leggen die jonge mensen soms niet kunnen leggen. En dat is juist vandaag de dag in onze samenleving. Mensen die met een beetje afstand en relativeringsvermogen van die waan van de dag af, vanuit een ervaring, omdat je dingen al
gezien hebt in het leven, meegemaakt hebt, kun je juist een nieuw perspectief bieden. Wat zou jou nou nog kunnen verrassen? Dan door heel veel dingen verrast te worden. En dat is ook het mooie van het leven eigenlijk, Vera. Er kunnen wonderen gebeuren. Er gebeuren prachtige dingen in het leven. Verrassingen hoeft niet hele grote dingen te zijn, maar kan iets heel kleins op een mooie dag zijn. Om maar iets te noemen, ik ken jouw vlogs natuurlijk, dus ik weet dat je een roos meeneemt. Maar als ik dan kijk in het pakketje dat je voor mij hebt meegenomen, het zijn twee schitterende rozen met een prachtige vader erbij. Nou ja, daar ben ik ontzettend door verrast. Verhalen stimuleren het empathisch vermogen. Zo'n prachtig zinnetje wat ik tegenkwam. Leg eens uit als je wil. Nou, als je verhalen vertelt, en zeker ook als je aan kinderen verhalen vertelt, dan stimuleert het hun vermogen zich te verplaatsen in een andere. Want dat is het mooie van lezen, van verhalen vertellen. Je verplaatst je in iemand anders. Je wordt als het ware die ander. Het gaat ook om taal. De woorden die je kiest bepalen heel erg hoe de wereld eruit ziet en hoe jij wil dat er naar anderen ook gekeken wordt. Je kan positieve woorden kiezen of negatieve woorden kiezen. Je kan iemand bemoedigend toespreken, je kan iemand afkraken. En net zoals je je eigen woorden kiest, vind ik ook, en dat geldt zeker ook voor senioren in de samenleving, je kiest ook de manier waarop je in het leven staat. Positief of negatief. Of je denkt, ik maak van iedere dag een mooie dag, wat de omstandigheden ook zijn. Of je laat je door een sfeer van, ach, je bent oud en blijf maar rustig zitten en het is wel goed zo. Laat je een beetje in een hoek zetten. Of dat je zegt, nee, ik heb hier iets in te brengen, ik ga ervoor. De wijsheid van ouderen, hun inzichten, daar mag wel meer naar gevraagd worden en mag wel meer gewaardeerd worden. Kathleen, we hebben het gehad over je roots. Je hebt ook Schotse roots. Ja, ik ben natuurlijk genoemd naar de beroemde zangeres Kathleen Ferrier. Ik ben opgegroeid met haar muziek natuurlijk. Zij was operazangeres, hè? Ja, klassiek zangeres? Klassiek, ja. Ze had een hele beroemde altstem. Ja. Wat ik zelf heel mooi vind is het lied What is Life to Be Without Thee? En wat is het leven zonder jou? Heb je het nummer? Nou, ik heb het. Zal ik het eens even opzetten? Laten we dat zeggen. Dat is heel erg leuk. Ja. Heb je nog een ouderwetse LP, Kathleen, of is het een CD? Nee, ik heb een CD. Dat is ook al vrij ouderwets natuurlijk. Muziek van jouw grote naamgenoot. En dat spreek je dan niet uit als Ferrier, hè? Nee, zij is Kathleen Ferrier. Ferrier, ja. Ferrier, de Schotse Ferrier, maar die naam is in Suriname door een Francofiele voorouder, is Ferrier Ferrier geworden. Ah ja. Mooi. Mooi, hè? Prachtig. Oh, die stem. Oh, die stem. Fantastisch. Ja. Klein stukje nemen we mee. Als deze vlog online komt, is het 15 december, gaan we naar de kerst toe. Wat zegt kerst jou? Kerst zegt mij natuurlijk heel veel. En dan denk ik ook aan dit schilderij. Dit hebben wij gekregen in China. Je ziet hier Jezus boven de Chinese muur. En dat geeft aan de aanwezigheid ook van het christelijk geloof in China. Ik vind dat beeld van Jezus boven hier de Chinese muur, maar boven de wereld, die hoop, liefde en verbondenheid, wat kerst is voor mij, dat gaan we vieren. Dat zit toch vooral in je hart. Ik wens u allen hele mooie kerstdagen, wat de omstandigheden ook zijn. En voor het nieuwe jaar, alle goeds en vooral gezondheid. Kathleen, dank voor het gesprek, dank voor je gastvrijheid. Ik heb ervan genoten, dank je wel. En jij bedankt voor de uitnodiging. Dank je wel, Vera.